Prinses Pompenblertje. Er waren dus een koning en een koninginne. En die kregen een cadeau van Fee Foekje omdat ze haar helpen hadden. Zeg maar, daar, bij dat paleis, speelt dit verhaal hem af. Fee Foekje is op weg naar huis. Maar zelfs een vee had wel eens pech. Want ze is hastig en vlucht zacht in de toeken van een eikebeam. En daar bongelt ze, ondersteboven. En ze kan geen kant uit. Een koning en een koninginne, die krijgt haar een kuierkemaatje. Helpen Foekje uit de beam. Nou, dankjewel. Als dank jouwt de vee de koninginne een mooie perel. Alsjeblieft. Oh, mooi. Dank je. Ja, maar er is meer. Want hier zit echt nog een verrassing in. Zei ze. Verrassing? Wat voor verrassing? Vreeg de koning. Maar de vee is alweer met risselende jukken verdwenen. Nou. Waar thuiskomen, laat de koninginne het pereltje voorzichtig in de vensterbank. Het schittert prachtig in het wandeljacht. Dat zucht ek de nachtvogel. Stiekem hipter naar binnen om de perel te stellen. Hij vluchtte maar de loft in. Heger en heger. Maar dan krijgt er samen in een de hek. En hek, daar valt de perel uit zijn snaffel. Sa, plomp, het werd erin van de grote mar. Naai een skofke groeit er uit het pereltje een prachtige wetterlelie. Op een warme zimmerdaai teert de blom iepen en stapt er een liets famke uit. Een zwaan zwemt haar voorbij en vreegt: Waar bist du? En waar wennest du? Het famke is even stil. En dan zei ze: Een namme heb ik net. En ik geen thuis. Oh, famke toch. zei de zwaan. Wist wat? Du kist voor mijn huisbadje. Oh ja, leuk. De hele dag brattert het famke met de zwaan en haar vriendjes. Op een reg van de zwaan dobbert ze door het wetter. De jongliester jongt en leert haar vestjes. Ja, mooi. Sierlijk doen ze de juk wapperende flinters efternij. Mijn was jongen en boertje ze on de junta. Maar dan gingen alle beesten weer naar haar eigen huis ta. En bleef ze uiteindelijk alleen oer. Waar moet ik nou heen? Ze krijgt geen antwoord. En ze jouwt haar model op een pompenblaad. En de orendijs. Joet. Oh, Joet, zie je ik een eigen thuis. Zei het famke. Ze maakt een boordje van het grootste pompenblaad dat ze vinden kan. En daar jit ze. De wien blaast haar zeft vooruit. Dan, in een, zucht ze in het wierte gaas een slak. Slak, ken ik misschien bij die wenje? Vreegt het famke.
Nou, dat zou ik wel willen, maar ik weet net of het schacht. zei de slak starig. Maar ik wen je heel krap. Ik pas zelfs amper in mijn huis. Ik maak zelfs mijn eigen slimbroeken om erin te komen. Beziek je het eens bij de mol, zoekzisse. Die had een protte kermis. Ja. En dat docht ze. Hoi, Mal. Mag ik alsjeblieft partij wenje? Vreeg het famke weer, Ja, weet wel. Leuk. zei de mol. Kom bij mij onder de groen. Onder de groen? Dat is toch net een plak van mij? Nee? Dan zie ik je nog wel even verder. Zelf weten. zei de mol. Jerrebare, kan ik misschien bij jou wenje? Vreeg het famke. Maar de jerrebare docht wat uit de hichte. Nou, op het stuit heb ik het net ontdekt. Ik moet hier en daar nog wat bezwaartjes, joh. Boppen dat wen je ik je tegen heeg. En dat is net zo geschikt voor die. Beziek je het dus verderop bij de boer. Die had een zee van de ronde op zijn plaats. Ze zocht een boer in de graaide steen. En ze zwaait en roept. Joe, joe. Kan ik bij jou op de plaats wenje? Maar de wind neemt haar woorden mee. De verkeerde kant uit. En de boer jet haar net. Nou, Het famke begint nog wel wat ongereisd te worden. Ze had nog altijd geen thuisvoen. nou. Dan komen er echt nog tjustere wolken onderen. En een hudde wind stekt op. Wild weegt het wetter om haar bootje. Ze gaat woesh omleeg en woesh weer omheen. Ineen vlucht ze mijn boot en al de lucht in. Als een pluske werd ze terug de wind de wolken inblaast. Help, help. Uiteindelijk gaat de wind weer liggen. En mij een plons komt het famke in een fever van het paleis te lonen. Oh, sjoch daar eens. Roept de koningin. Gauw rennen de koning en de koningin naar boven toe. Een lietsvamke? Roept de koning verheerd. Oh, De koning draagt haar gauw voorzichtig het paleis in. We zullen beziekje of we die hij de mem weer vinden kennen. Zei de koning. En hij schreeuwt voortendaliks een pamflet. Attentie. Wichtig nieuws van het Koninklijk Paleis. Er is in uw vieverzaad in de jong heel dolle linnen een lietsvamke voen. Wij binnen te gerre benijd. Waar is haar mem? Waar is haar heid? Waar is dit famke kwiet? Waar wit hoe ze hiet? Jou het trog onder koninklijke wacht of bel je dit nummer? Zo'n 12-8. De koninginne en de koning. Dagen aan in gaat de lakij met het pamflet door het hele land. Maar er is geen ingen die het weet. Dan, op een goeie dag, zocht de koningin in het pereltje dat het lietse famke om een nekken had. En dan zit haar de verrassing van Fee Foekje in het zin.
Famke. Do bist hier thuis. Bij us. Van nou aan, jij sto bij us. Oh, echt? Ja, echt. Eindelijk had het Famke haar thuis vonden. Oh, ik ben zo blij, ik ben zo blij. Poppidopdidom. Oh, ik heb een thuis en mijn kleven heb me wierd. Poppidopdidom. Oh. Ze is zo blij. Ze doen het in haar nieuwe prinsessenjurk terug de paleistuin. Wat een feest. En jongens brengen de koning en de koninginnen haar op bed. In haar eigen prachtige bed. Ze binnen o zo wies, maar haar prachtige lietse prinseske. Oh, ik ben zo vies, Maidij. Ja, echt vol. Zal ik daar een mooi merken van lezen? Oh ja, graag. En boven haar bed hing het een prachtig portretje. Ja. Maar haar nieuwe naam, Oh ja, prinses Pompenbletje. mooi. Nee. Prinses Pompenbletje. Ja. En toen het verhaaltje uit. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.